Welkom terug en leuk dat je weer kijkt hier op YouTube. Mensen vanuit de tuin. Ja, serieus, het is redelijk te doen. Niet heel best, maar redelijk. Redelijk is prima, toch? Zeker. Sorry voor het geluid. Het is tijd. En waar is het nou tijd voor? Ik zweer het. Ik kreeg zoveel vragen. Van ja, Remy, kan je niet een keer dit, kan je niet een keer dat? Alsjeblieft, Remy, bla bla bla. Fijn dat er wordt meegedacht. Dan hoor ik je denken, maar wat bedoel je nou? Wat bedoelt Remy nu? Ik heb er nog geen naam voor, dus ik roep maar wat. Het is vandaag zondag. En ik zat te denken aan de bierklassieker. Ik denk de bierklassieker, zoiets. Ik heb er natuurlijk al een klein beetje over nagedacht, maar het bekt nog niet heel lekker. Maar laten we zeggen, de bierklassieker op zondag. Zondag is bierklassieke dag. Jawel, je ziet hem al staan. Het is tijd voor klassiek bier. Dan hoor ik je denken, Remy, heb je dat niet al eens eerder gedaan? Nou, volgens mij wel. Ik heb heus wel eens een keer een klassieker, hè, noem het de Belgische klassiekers. Niet alleen Belgische klassiekers. Hè. Als het een klassieker is, is het een klassieker. Maar ik vind het leuk om één keer per week, op zondag dus, een klassieker op te nemen. En vandaag is dus de dag gekomen. Dat we een nieuw thema hebben. Vind ik leuk. Vind ik gewoon leuk. Deze bieren mogen niet vergeten worden. Daarom zijn het ook klassiekers. En ik drink ze nog regelmatig. Met mate uiteraard. Maar ik vind het gewoon heerlijk. Het is niet alleen maar craftbier. Dit is natuurlijk ook craftbier. Klassiek bier is ook gewoon craftbier. Maar in ieder geval, je snapt wat ik bedoel. Niet alleen maar de moderne craftbier. Maar ook gewoon, ja weet je, gewoon de knallers. Gewoon. Waar het allemaal mee begonnen is. En voor mij is het ongeveer begonnen met dit bier. Ik wilde deze gewoon als eerste reviewen. Er zijn er meer hoor. Waarvan ik denk, en die komen hierna. Waarvan ik denk, ja, daar is het een klein beetje mee begonnen. En dit, hiermee is het begonnen. Je ziet hem al staan. Hè? De Westmalle Triple. Kan ook de Westmalle Dubbel zijn natuurlijk. Maar de Westmalle Triple. Ja, dat is toch wel een klassieker. En niet alleen voor mij, maar voor iedereen. Want de benaming triple, waar komt die vandaan? Wat was de eerste triple? Deze jongen van 9,5%. De Westmalle triple. Dat is de eerste in zijn soort type bier. Wat staat erop? 9,5% wat ik al zei. Goudgeel trappistenbier. Ook dat. Met een rijke smaak en een heerlijke lange afdronk. Gebrouwen binnen de abdijmuren met verschillende variëteiten hop en Westmalle gist. Hergist in een fles, koel en donker bewaren. Deze tot 2024 houdbaar. Super tof. Super lekker. Super leuk. We gaan er gewoon een feestje van maken. Elke zondag weer klassiekers. Dus de bierklassieker op zondag, zoiets. Ik weet het niet. Maar in ieder geval, de Westmalle Triple. Laat even een comment achter wat jij daarvan vindt. Wat ongetwijfeld als je naar dit kanaal kijkt en je hebt deze nog nooit gehad, stop deze video en koop deze en drink deze. Dit is gewoon een klassieker. En uiteraard hoort daar proper glassware bij. Ik kan niet beloven dat ik altijd proper glassware heb, maar ik wist dat ik hem had. Uiteraard de Westmalle trappistenglas. Trappist, wat is een trappist, lieve mensen? Dat wordt gebrouwen door monniken binnen de abdijmuren. En daar moeten ze hun brood mee verdienen. Dus die bieren worden gebrouwen om inderdaad hun brood mee te verdienen. Dat is heel kort uitgelegd hoor. En trappisten doen het via, of die brouwen het volgens een bepaalde manier dus, wat ik net zei. Ik ga niet een heel trappisten ding houden nu. Laten we focussen op de Westmalle Triple. Ik moet gewoon gedronken hebben. Waar ken je klassiekers? Topje. Goed. Wat ik al zei, het glas hoort daar gewoon bij. Het leent zich enorm. Hij is groot. We gaan hem inschenken. Ja, en waarom is hij zo groot, hè? Nou, kijk, je ziet het al. Hij schuimt als een malle. Nee, ik heb er niet aan geschud of wat dan ook. Ik kan hem nog zachter uitschenken, uiteraard. Maar de Belgische bieren, vooral de Belgische gisten, die schuimen als een malle. Echt
Bizar. Ik hoop dat hij zo blijft staan. Ja. Dus, en zo wil je hem eigenlijk op terrasje. Als je op terras zit, of in België, of in Nederland, maakt niet uit waar, ter wereld ook. Hij ziet er gewoon fantastisch uit. Prachtig mooie witte schuimkraag, mooie gele kleur. Echt traditionele triple. Weet je, ik kan natuurlijk wel zeggen, ik ben benieuwd hoe die smaakt. Dat weten we. Dat is geen klassiek. Als ik dat niet weet, kan ik ook gewoon stoppen. Echt dat kruidige wat een triple heeft, hoop ik dat het erin zit. En ik weet dat het erin zit, want ik ken hem natuurlijk. Maar we gaan hem samen gewoon drinken. Het leukste is met de bierklassieken, als je zelf ook het bier hebt, want het is overal te verkrijgen. Het worden bieren die overal te verkrijgen zijn. Dat is wel zo belangrijk. Ik ben heel erg benieuwd. We gaan kijken wat hij doet in de geur. Althans in de neus. Ja, prachtig mooi. Mooi zoetje. Kruidig. Vol. Klein beetje banaantjes. Zit er ook wel in. Oh, ga ik lekker. Ik weet dat het trouwens nu winter is. En ik zit hier in de tuin. Het is buiten 10 graden of zoiets. Januari. Bizar toch? Ik snap het niet. Maar goed, maakt niet uit. De schuimkraag ontwikkelt zich. Hij blijft compact. Je ziet een beetje dat hij inzakt. En dat zie je echt vaak met die Belgische bieren. We gaan hem gewoon proeven. De West Malle Triple. De eerste bierklassieker op deze zondag. Niet op deze zondag, maar van alle bierklassiekers. Op het kanaal van Biergeek Holland, de bierklassieker West Malle Triple. Cheers. Ja, je ziet het al, hè? Ongelooflijk. Die schuimkraag is zo dik. Het is echt ja, fantastisch. Blijft gewoon in je snor. In dit geval bij mij, als jij geen snor hebt, ja, dan niet, hè. Blijft echt in je snor zitten. Het is echt fantastisch. Het eerste wat je proeft. Nou, je moet eerst door die schuimkraag heen. Hè? Maar het eerste wat je proeft is kruiden. Zeker kruidig. Heerlijk, vol van smaak. Koolzuurgehalte is vrij hoog. Maar die smaak, die kan, weet je, die knalt er gewoon uit. Die knalt er echt uit. Ik moet je eerlijk vertellen, het is toch al enige tijd geleden dat ik hem gedronken heb. Hij proeft nog steeds zoals die proefde. Dit zijn van die bieren die veranderen nooit. Tenzij ze natuurlijk heel lang bewaard, hè? Dat is het anders. Maar als je ze altijd vers drinkt, of dat nou 10 jaar geleden was, 20 jaar geleden. This is it. Zo lekker. Klassieke triple. Het is zo lekker. Waarom deze? Waarom begin ik met deze? Ja, ik ben gek op triples. Dat is punt 1. Triples vind ik geweldig. Dubbels komen er ook wel aan. Zeker. Quadruples, dat soort dingen. Dus niet alleen trappisten hoor. Er komen ook andere bieren aan. Dan hou mijn kanaal gewoon in de gaten. Dit zal uiteindelijk wat meer gaan evolueren. Ontwikkelen. Zeg maar dat je echt een beetje kortere reviews hebt. Want het duurt al vrij lang. Maar in ieder geval, ik ben super te spreken over dit soort bieren. Kortom. Heb jij de West Malle triple nog nooit gedronken? Het kan zijn dat dit de eerste reviews die jij ziet hè, van mij. Dat kan. Daar moet ik ook over nadenken. Heb je deze nog nooit gedronken? Zeker de moeite waard. Drink hem. Vooral alle trappistenbieren zijn echt, als je mij vraagt, geweldig. Uniek flesje. Vooral de West Malle. Die hebben hier zo'n mooie, hoe noemen we dat? Kraag? Dat denk ik wel, hè? Trappistenbier staat erop. West Vleter heeft ook. West Vleter? Ja, komt ook ooit. Heb ik wel eens gereviewd. Maar de West Vleter heeft die ook. En ja, het is uniek in zijn soort. Super lekker. Ik ga stoppen. Heerlijk bier. Ik ga geen cijfers geven aan klassiekers, want die krijgen allemaal een 10. Dat zijn gewoon klassiekers. Daarmee is het begonnen, mensen. Allemaal top bieren. Ja, bedankt voor het kijken, liken, delen, abonneren. Ben je nu geabonneerd? Druk even op abonneren. En als jij weer klassieker hebt, hè, stuur het even door naar biergeekholland@gmail.com. biergeekholland@gmail.com. Wellicht wordt die ook gereviewd. Uiteraard heb ik zoveel klassiekers op mijn lijstje staan. Maar dan nog. Als jij denkt, Remy, deze moet jij reviewen,
Laat het me weten. Maar voor nu, fijne zondag. Tot de volgende keer. Cheers.